Welkom in Zulde. Ik ben mijn stem kwijt. Nog steeds van de griep. Maar dat maakt niet zo heel veel uit. Heerlijk. Hotel zitten we. Het is een wellnesshotel. En we gaan naar het ontbijt. In Zulde aangekomen. Bij de Keislakkogelbaan. Begincentrum. Het startpunt. Zeg maar van onze trip. Naast op Sabine helemaal. Daar zie je dat. Helemaal met de gasten. Het is best koud, hier zit goed ingepakt, maar boven schijnt de zon. Wij staan op een van de vier locaties van de film James Bond Spectre. Hier in Zulde is een van die vier locaties, zeg maar, van Spectre opgenomen. Dag verder. 3040 meter hier in Zulde. Kijk eens, dit is het hoofdstation. Prachtig, super vet. Wat ik zelf wel heel leuk vind, is dat je ook hier in dit gebied waanzinnig goed kan freeriden. En wat is nou belangrijk? Om veilig weer beneden te komen. Je kunt hier gewoon je eigen piepen kun je laten checken. Ik had meer informatie over de lawinestoeven, zeg maar. Dus lawineniveaus. Het is de eerste afdaling gedaan hier in Zulde, maar wat een vette pistes. Het is echt niet te geloven. Moet kijken, moest je zien bijliggen. Het is echt snelbanen zijn. Het zijn snelwegen. Je kan knallen. Ik zit helemaal te stuiteren. Ik vind het echt te gek. Iedereen is nog een koffie aan het drinken, maar ik dacht ik ga gewoon door. Kijk dan, het houdt me niet op. Wat is dit cool zeg. Ja, nooit gedacht dat Zulde zo mooi zou zijn. We staan nu op de gletsjer en kijk eens die sneeuwkanonnen, hoe vet. Het is zo koud, het verpulvert gewoon. De sneeuw die gemaakt wordt, die dwarrelt niet naar beneden, nee die klinkt gewoon weg. En die pistes zijn ook zo vet. Nou, we zitten nu op de Rettenbacher gletsjer bij de Gletschertisch. Zitten we heerlijk in de zon, Sabine en ik. En daar komt ons eten. Kijk eens. Wauw, dat ziet maar werkelijk schön uit. Hier van het eten zie je daar Twan aankomen. Ik ben nu een van de gletsjers. En ik wil nu even naar de Tiefenbach gletsjer. Daardoor moet ik door de skitunnel. En ik neem je gewoon eventjes mee naar de skitunnel. Dat is hier. Leuk toch dit? Lijkt dwars door de berg heen. Prachtig hè hier. Kijk dan. Nou, we zitten even lekker uit te duiken terwijl ze daar aan het werk zijn.